Zo. Nou, de auto is besmeren. Dus we gaan naar de wasstraat. Ja. Even Silas. Ja. Gefeliciteerd, hè. We zijn 1 jaar. 1 jaar, ja. Dat is echt... Ja, dat is best tof. En we gaan nog 1 jaar, heb ik begrepen, van mezelf. Ja, zeker. Zeker. Voorhoudend dat het Mercedesje het volhoudt. Nou, ik denk het wel. Die doet het leuk. En we hebben weer enorm veel meningen. Oh jongens, en veel fietsers. Eerst even deze verkeerszooi achter ons laten. Ja, even die laatste dame. Die wacht al voor ons. Dat is positief. Boing. Dan de gemeentemeneer die gewoon lekker doorrijdt. Zo. Hopsa. Wasstraat 21. Geen aantekeningen. Zo. En Peet. Ja. Heb je nog wat te vertellen? Ik heb zeker wat te vertellen. Ik stel je gelijk even bij, want ik wil graag dat iedereen je ziet. Vertel. Ik ben bij... vorige week heb ik zo'n leuke week gehad. Ik ben bij een aantal dingen geweest. Ik ben bij de Dutch Design Week geweest in Eindhoven. Dat was heel erg leuk. Daar vertel ik later nog even wat meer over. Maar nog veel interessanter vond ik in elk geval... was dat ik ook bij de Philips Big Data conferentie was. Oké. En hoe heeft dat nou contact met... Hoe weet jij eigenlijk... Contact? Hoe weet jij van al die conferenties? Ik weet niks. En dus ik mis al die dingen. Dan lees ik ineens weer leuke tweets. Ja. Ik zit nu bij de Philips Big Data conferentie. Ik denk, godverdomme, daar wil ik ook zijn. Ik heb me gejammerd. Ja. En dat is dus een soort van Twitter voor bedrijven. Maar goed, maar jij wist het al eerder. Ik wist het net eerder. Ik heb het in het weekend heb ik het kaartje gekocht. Mezelf geregistreerd. Ja. En kon ik daarin komen. Ik ben ook zo iemand die niet weet dat er dingen zijn. Maar we hebben een gemeenschappelijke vriendin. Die dat soort dingen wel heel erg in de gaten houdt. Ik moet even bij haar op de alertlijst staan. Want af en toe komen er gewoon leuke dingen langs. En dit was heel erg fijn in elk geval. Maar goed, big data. Ja. De centrale vraag was eigenlijk voor mij in elk geval wat big data nou precies was. En hoe dat voor ons relevant is. Hè? Want wij hebben veel meer te maken met websites en content en... De bedrijven waar wij mee te maken hebben die de meest grote data hebben, zou je zeggen, is bijvoorbeeld een Funda of een van onze bankcollega's, vrienden. Ja. Die hebben een heleboel gegevens over hun klanten of over huizen in dit geval. Ja. Maar dat is geen big data. Okay. Dat is een boel data, maar dat is geen big data. Okay. Het blijkt dus dat... Dit is mijn interpretatie hoor. Maar als je een heleboel gegevens verzamelt, en dan heb ik het over terabytes of petabytes, goede naam trouwens, petabytes aan data, dat je eigenlijk de ene tuple, dus het ene elementje, bijvoorbeeld de naam van iemand of het adres van wat dan ook, dat niks meer waard is, dat het eigenlijk niet belangrijk is, dat is het moment dat het big data wordt. Ja, dus zodra je daar hele andere kruisverbanden kan maken dan alleen maar waar iemand woont of wat iemands gedrag is. Je wil eigenlijk het gedrag van miljoenen mensen. Kudde gedrag. Het is kudde gedrag. Het is bestuderen. Het is vooral patronen herkennen. Ja. En zodra je dat gaat doen, dan ben je daarmee bezig. Dus meer met de massa bezighouden dan met individuen. Ja, het is een beetje net als in de luchtvaart. Hè. Daar heb je van die aerodynamica laboratoria. Hè, waar ze allemaal van die flows rond dat vliegtuig of rond die vleugel proberen te detecteren. Nou, één zo'n elementje, dat is niet interessant. Maar wel waar alle lucht gemiddeld naartoe gaat. Ja. Nou, en dat is dus big data. En daar werd dus over gepresenteerd in het Eindhovense. Op de campus van Philips. Wat trouwens erg mooi is. Lijkt net alsof je door een maquette heen loopt. Zo clean. Ah. En vertelde daar de CTO van Philips ook over dat zij een enorm project gaan beginnen over waar ze big data gaan gebruiken. Maar... En dat is een groot verschil. Zij willen dus alle
productjes die zij verkopen, koffiezetapparaten, tandenborstels, weegschalen, etc., willen ze allemaal voorzien van een chipje, van een IP-adres eigenlijk. Ja, ja, ja. Hè, dat moet allemaal online, er moet wifi in zitten of weet ik veel wat. In elk geval, Internet of Things. Ah. Precies, ja. Dus de Internet of Things was daar heel erg, was ook een relevant onderwerp daar. En wat eigenlijk betekent dat alles om je heen verbonden is, niet alleen met het internet, maar ook met jouw persoon. Ik ken die Internet of Things, dat ken ik dus vanuit een gebruikersperspectief. Dat je denkt van, het is handig om sommige of om apparaten aan het internet te koppelen. Ja. Daar kan je voor gebruikers toffe dingen mee, maar blijkbaar kan je daar als marketeer ook toffe dingen mee. Alle data verzamelen. Exact. Of als productdesigner. Zeker. Ja, ja, ja. He, want je kan het al een beetje op je klompen aanvoelen. Wat gebeurt er dan als in jouw Philips profiel het poetsgedrag van jouw kinderen komt te staan? Nou, dan heb je natuurlijk een profieltje, wat heet Jantje. En Jantje die poetst op zaterdags niet zo goed zijn tanden. Dus dan kan je hem een standje geven en dan kan Jantje veel beter... Dat is toch een privacy issue? Ja, nou goed, stel je voor dat ze dat oplossen. Hè? Dat het allemaal netjes beveiligd is, et cetera. Die gegevens, die zijn niet van jou. Die gegevens, want jij tekent dan zo'n waiver van... Ja, ik gebruik dit en dat is gratis, voorwaardens. Dat gratis, Philips, je koopt toch een tandenborstel? Ja, ja, precies. Maar die dienstverlening van dat je Jantje in de gaten kan houden, zijn poetsgedrag in de gaten kan houden, dat is, daar willen ze graag een dienst van maken die gratis is. En dat, daar zeg je ja, zo van... Ja, ik vind dat dus, dat zou... want wat je dan krijgt is dat je om een dienst af te kunnen nemen, moet je akkoord gaan met... Het geven van jouw informatie. Ja, dus van een stuk hardware, hè? Let op. Ik denk dat daar twee soorten akkoord zouden moeten bestaan. Ja. Eén, je betaalt voor de dienst en blijf af van mijn data. Dit is mijn data. Ja. Of twee, ja hoor, je mag het gratis. Ik wil gratis, maar dan mag je mijn data gebruiken. Ja, of voor een verminderde prijs misschien. Ik weet het niet. Zoiets. Ja. Dus net als bij de Kindle, dan krijg je banners. Ja. En in ruil voor die banners wordt jouw Kindle twee tientjes goedkoper. Precies. Ja, inderdaad. Maar ik wil namelijk helemaal geen data, maar ik wil wel die apparaten kunnen gebruiken. Ja, want het zijn reuze fijne apparaten, die tandenborstels. Die poetsen als een zotte. Nou ja, die hoef ik dan specifiek niet. Maar ik kan me voorstellen dat ik sommige dingen, sommige apparaten online zou willen hebben. Ja. Maar ik wil helemaal niet dat, dat bedrijven mijn data hebben. We hebben het... Moet ze vanaf blijven. Ja, want er zijn een aantal consequenties van bedrijven die die data hebben. Want, en dat gaf die CTO aan, die zei van die data is waardevol voor ons. Ja. En wat hij mee bedoelde was niet dat hij persoonlijk jouw poetsgedrag aan het analyseren is of wat dan ook. Nee, er zijn mensen of bedrijven die daar wel geïnteresseerd in zijn. En die willen ze, die data willen ze graag verkopen. Ja. En dat zijn dus, nou, noem ze wat, tandpasta fabrikanten. Ja. Die misschien een ultieme formule willen, zodat er genoeg tandpasta wordt verkocht. Ja. Maar ook bijvoorbeeld verzekeringsmaatschappijen. Ja, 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 ja. Dat zij... Maar die zijn weer juist ook weer in individuele dingen geïnteresseerd. Ja, inderdaad, ja. Maar dan krijg je wel, dus dan krijg je inderdaad massagedrag, wat in big data vorm natuurlijk reuze interessant is. Want dan heb je een soort van, je kan een gemiddeld risicoprofiel maken van... Een poetsende Nederlander. Ja. Maar je kan inderdaad ook zeggen van... En dat voorbeeld werd gegeven... Dat jij korting krijgt op je tandheelkundige verzekering. Als je zo'n tandenborstel neemt. Als je zo'n tandenborstel neemt en ze zien dat jij regelmatig je tandjes poetst. Stel je voor, zeg hey. Oh, dat is echt wel Big Brother. Dat is Big Brother. Verzekeringsmaatschappijen gaan kijken of je tandjes wel goed poetst. Jezus Christus, zeg hé. Kijk, dat is natuurlijk een heel extreem voorbeeld. Maar ik ben er nu mee bezig met mijn kind. Ja. Om haar te leren om goed de tanden te poetsen. Dus dan sta ik erbij. Ja. Maar dus ik wil dat zo snel mogelijk vanaf. Dat moet ze lekker zelf doen. Ja. Je wilt eigenlijk een e-mailtje krijgen als ze niet haar tanden poetst. Dat wil ik niet. Nee. Nee, ik wil juist niet haar controleren. Nee, inderdaad. Ik wil haar leren zelfstandig te zijn. Ja.
Maar de verzekeringsmaatschappij, die zijn natuurlijk op zoek naar risicovermindering. En als voorbeeld, werd een positief voorbeeld geven, dat je korting krijgt op je verzekering als je goed je tanden poetst. Maar ja, laten we eerlijk zijn. Ja, het is geen korting krijgen, het is een boete als je het niet doet. Precies, ja. Het is een bedrijf wat natuurlijk winst wil maken en geld wil verdienen. En dat zullen ze niet doen door korting te geven. Nee. Wat ze waarschijnlijk wel zullen doen is... Hey, wil jij er zeker van zijn dat het tarief hetzelfde blijft? Dan moet je deze tandenborstel gaan gebruiken. Precies. En een tandenborstel is een vrij... Ik bedoel, het is een vrij onschuldig voorbeeld. Ik had er nog helemaal niet aan gedacht. Ze hebben nu die lampen, die zijn nieuw van Philips, met een wifi-verbinding. Dus die kan je van een afstand beheren, die kan je een beetje slim programmeren. Ja. Maar die zitten dus ook, die zenden hun gegevens wellicht ook gewoon naar Philips. Ja. Zo. Ja, en zo zit het ook met de Nuon, die smart meters gaat installeren. Nee, dat zijn ook allemaal dingen die over het internet jouw gedrag eigenlijk aan het zenden zijn. En het is als individu is dat, krijg je een heel oncomfortabel gevoel bij, al was het maar inderdaad privacy en dat soort dingen. Nou, maar ik vraag me ook af, waarom zou je dat willen als bedrijf? Want zoveel heb je er nou ook weer niet aan. Het is echt... Nee, en daar zit het. Zou het nou echt tot revolutionaire inzichten komen die je met een beetje gezond verstand niet kunt achterhalen? Nou, dat is een beetje de achterliggende gedachte van Big Data, is dat niet alleen het poetsgedrag van Nederland wordt genomen, maar het poetsgedrag samen met het weer. En wordt gekeken van, oké, wat voor invloed heeft het weer daarop? Ja, en wat betekent dat dan? Ja. Bijvoorbeeld, het is lekker weer, dus mensen stoken minder. Damn, daar heb je een slimme meter voor nodig, zeg. Ja. Kan ik je zo vertellen? Ja. Ik vind dat... Het is een hele technocratische instelling. Ja, maar inderdaad. Het is ook het idee dat je alles moet meten en dat het tot unieke inzichten leidt. Dat is zo'n onzin. Ja. Ja, het leidt tot inzichten, maar misschien ben je wel in het begin helemaal fout geweest. Wat belangrijker is, zag ik een hele mooie presentatie, las ik gisteren toevallig daarover. Mm-hmm. Goede designers die de juiste vragen weten te beantwoorden. Als je namelijk in het begin niet het juiste probleem hebt opgelost en dat ga je lopen meten, dan ga je de niet juiste oplossing perfectioneren. Ja. Maar omdat het in het begin al helemaal mis is, wordt het nooit echt goed. Loopt het dus spaak. Als je een goede designer hebt, die kan ervoor zorgen. Dus dat meten, het is belangrijk om te meten. Maar goed design, goed uitgedacht ontwerp is veel belangrijker. Dus dan gaat het meer over de conclusie die je trekt dan over... Of zoiets. Nou ja, gewoon... Ja. Kijk, als je een middelmatig designer iets hebt laten maken... Ja. Dat staat live. En dan ga je meten. En dan ga je dat middelmatig design ga je hier en daar aanpassen. Dat betekent dat je iets wat in principe al niet goed is, gaat lopen verbeteren. Ja. Stapje voor stapje. Als je nou hebt gezorgd voor een goede designer, dan is het meteen al goed. Dan heb je helemaal geen... Dan heb je veel minder verbetering nodig. Ja, maar dat valideren dat het een goed... Want dat zie je ook bij een heleboel start-ups. Ja. Daar zie je dat mensen er hebben... Neem Flickr. Flickr was eigenlijk product wat voor gamers was. Maar ze zijn erachter gekomen dat mensen gewoon heel graag plaatjes met elkaar uitwisselden. Ja. Dus op die manier zijn ze wel door metingen... Maar of in elk geval door gedrag zijn ze erachter gekomen van... Oh ja, eigenlijk nou ja, is het... Maar daar heb je geen metingen voor nodig. Hè? Als mensen gewoon zeggen van... Hey, ik wil gewoon plaatjes uploaden. Ja, precies. Ja. Ja, of als je ziet dat het daarvoor gebruikt wordt. Ja, precies. Ja, dat is zeker zo. Deze presentatie ging trouwens specifiek over design voor start-ups. Hoe belangrijk dat is. Oké. Okay. Dat is echt wel interessant. Hm. Hou die gedachte. Ik ga even de camera eraf halen. Ja, de camera eraf halen. Zodra we stilstaan. Ja. Oh, daar gaat iemand zelfs weg. Ik durf toch niet. Nee. Maar oh, wat, dan worden mijn haren nat. Hey, kijk, de auto van degene die we net bedoelden. Ja, go on. Oké. Okay. Ja, ik snap wel, analytics zijn best wel belangrijk. En analyseren van...
analyseren van stukken data is best belangrijk. Maar er wordt echt zo ontzettend veel waarde aan gehecht. En volgens mij is dat overdreven. Volgens mij is dat niet nodig. Er wordt, weet je, je hebt dat bekende voorbeeld van Google. Ja. Die in plaats van gewoon een ervaren designer zijn werk te laten doen, hebben ze onderzocht welke van de 50 verschillende tinten blauw nou het beste was. Okay. En dat zijn dan echt minieme verschillen. En dat gaan ze dan, omdat ze zoveel bezoekers hebben, hebben ze dat lopen uitzoeken. En dan denk ik, dat is toch een waste of time. Ja, dat gaat echt. Dan denk je dat ze aan het onderzoeken zijn voor het onderzoeken. En ik heb het ook wel bij klanten gezien. Die dan heb je sites die een bestelflow die helemaal ramvol zit met opties en dingetjes. En, mm-hmm. en dan vraag ik, waar is dit allemaal voor? Want het overzicht is weg. Zoals, ja, maar dit knopje, toen we die toevoegden, leverde dat ineens een omzetverhoging of een doorklikverhoging van 1% op. Ja. Maar meten ze dan de rest ook? Wat voor eventueel een negatief gevolg het kan hebben? Nou ja, en dat is dus het punt. Dus al die dingetjes individueel hebben misschien wel bijgedragen. Of individueel was het telkens een verhoging. Maar nu mm-hmm. al die dingen bij elkaar zorgen misschien weer voor een verlaging. Daar heb je goede designers nodig die je daarop wijzen van, hey, misschien is minder soms wel beter. Of misschien heb je een ander probleem. Moet je dat... Ja. Maar moet je dan opnieuw gaan nadenken? Want je moet altijd natuurlijk nadenken. Ja, je moet niet alleen machines maar... en robots het werk laten doen. Nee, inderdaad. Ja. Hoi. Hallo. Zeg eens. Ik wil graag de basiswas, alsjeblieft. 8,50 alsjeblieft. De bak pinnen. Pinnen? Ja. Weer de basis. Wat we allemaal mislopen in de tussentijd, is de wax. Dat heeft deze auto echt nodig. De bodem. Even kijken wat er dan bij komt. Dan word je velgen. Oh, de bodem wordt dan ook gereinigd. Wil je een bonnetje? Nee hoor, dank je. En de Titan natuurlijk. Jo. Even kijken hoor. En met de Titan krijg je eigenlijk alleen maar een kopje koffie erbij. Ik weet het niet. Ja. We zijn dus inmiddels in een wasstraat, zoals je ziet. En in zijn vrij. Zo. Zo. Nou, wasstraat. Feedback. Hoop feedback gekregen. Jongens. Dat kwam door Jeroen, die erbij was. Er werd heel positief op gereageerd. Er was ook een collega die zei, wie was die kerel met vervelende ideeën? Oh echt, waar hij vond de ideeën vooral schokkend? Of, Nou ja, weet je, wij zijn altijd heel kritisch op advertenties en op en hij is juist een voorstander daarvan. Dat is heel interessant. Ik vond het juist interessant. Daarom heb ik hem ook gevraagd. Laten we eens een keer iemand hier komen met een heel ander idee. Want we zijn een beetje voor eigen parochie aan het breken soms. Ja. Ja, en ik vind dat je moet juist andere... altijd je ideeën toetsen aan andere disciplines. Om te kijken of het allemaal wel klopt. Ja, graag zelfs. Ja. Hey, zeg maar, als je dus mensen wil overtuigen, als je het met ons eens bent of juist niet, pak gewoon zo'n clipje uit de wasstraat en laat het zien aan mensen. Kijken of ze ermee eens zijn. Of misschien dat het een leuke discussie oplevert. Ja. En goed, dat was zeker het geval. Het grappige, wat ik vond het juist heel erg leuk dat Jeroen mee was, dat een heleboel mensen zeiden van, oh wauw, Jeroen die zegt eigenlijk best wel nuttige dingen. Ook. Ja, ondanks dat ze ook vaak met ons eens zijn. En dat vond ik wel heel erg tof. Ja, nee, het is heel goed om... ik vond het... Ik moest wel wennen, eerlijk gezegd, aan het feit dat er iemand anders bij zat. Ja. Het is ook echt wel een praatvraag. Een goede oude hoer. Die zich ook niet makkelijk van de wijs laat brengen. Ja. Mediatrainingje misschien wel gehad. Ja, denk je? Dat zou best kunnen. Jeroen, zeg eens eerlijk. Ik vond het erg leuk. Ja, en ik heb heel veel sympathie gekregen over mijn zakmes. Mochten we aangehouden worden, ik ben weer gewapend. Nee! Alleen nu is het nog kleiner. Oh, gevaarlijk! Ja. En er zijn geen ontwikkelingen nog. Ik
ben heel lui. Op een of andere manier moet ik dus mezelf gaan melden. Oh, we zitten vast. Wat is dit nu? Oh, reset. Maar goed, ja, heel erg veel sympathie gekregen van jullie allemaal. Dank. Stil. Ja, op dit moment zat de wasstraat stil. Maar dat geeft niet. Maar mooi, kunnen we even doorpraten. Ja. Oh, en dan begint hij weer. Was even reset. Maar het was dus inderdaad een beginnende agente die mij heeft aangehouden. Ik heb een procesverbaal gekregen. Die heb ik ook thuis ontvangen. En dan schijn je dus in beroep te moeten gaan om het zakmesje terug te krijgen. Eerst wilde ik dat echt gaan doen. En nu denk ik zo van ja, ik weet niet wat het oplevert. Nou ja, misschien moet je wel voor de rechter verschijnen. Nou, dat is het grappige. Dat zou dan inderdaad een rechter moeten bepalen. Maar daar heb ik nog niks van gehoord. Ik heb alleen maar een bevestiging gekregen van de inbeslagnaam en that's it. Okay. En ze hebben in principe al mijn gegevens, dus ik heb nog geen andere signalen gekregen. Maar volgens mij is het helemaal geen verboden wapen. Nee, dat hebben we dus opgezocht. Het is geen wapen. Nee, dat precies. Is het eigenlijk. Het gebied waar we in reden, dat was een zogenaamd veiligheidsgebied. Dat is mijn neighborhood, hè? Daar woon ja, ik. Precies. Levensgevaarlijk. What the Grave Lake. En even kijken, je hebt daar messenverbod. Maar hetgeen wat ik heb, was dus een zakmesje. En dat werd ook aangeduid als gereedschap. Oh ja. Dus alle zakmessen zijn geen wapens in elk geval. Dus als er een wapenverbod was, dan was die beslagname eigenlijk niet nuttig in elk geval. Anders dan dat het ons leuk beeldmateriaal heeft opgeleverd. Dat was het sowieso niet. Ja. Anyway, maar ja. Ja, voor de rest, voor de inhoud, ik heb me in elk geval heel erg vermaakt. Ik hoop dat jullie het ook heel erg leuk vonden. Ja, we gaan wel. Het idee is wel om af en toe iemand uit te nodigen. Ja. Wel, het moet wel een interessant figuur. Er zal niet een of andere droplul komen te zitten. Nee, tenzij het ongeluk is. Ja, dat zou kunnen, ja. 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 Maar ons doel is wel. Ja. Ik vond. In alle eerlijk, het lijkt mij leuk om mensen die een ander beeld hebben. Ja. Om dan nog iemand die het met ons eens is erbij te zetten, dat wordt natuurlijk. Iemand dat die niet een totale leuker. Minimalist is of maximalist. Maximalist, dat zou leuk. Iemand ja. Die skeuomorphism een goed idee vindt. Oh ja! Nou ja, de skeuomorphism, meneer Van Heppel, die is ontslagen. Ja, de skeuomorphism heeft in ieder geval een klap gekregen. Ja. Misschien wel de doodsteek. Want ken iedereen die term? Nee, denk het niet. Het is zeg maar dat geloof ik, corrigeer me als ik het fout heb. Het is dat je bijvoorbeeld de agenda-app op de iPad, dat daar zo'n leren randje omheen zit. En helemaal de analogie van een papieren agenda heeft overgenomen. Dat is een extreem voorbeeld. Het is eigenlijk ontstaan met dat je gaat zeggen, ja, mensen moeten met een nieuwe interface omleren gaan. Ja. We gaan elementen uit de bestaande wereld gaan we in die interface stoppen. Dus bijvoorbeeld een knop geven we vorm als een knop, zodat mensen herkennen dat ze erop kunnen klikken. Ja. Dat is op zich een goed idee. Zeker als je een interface moet leren, als je ermee moet leren omgaan, dan is dat echt wel goed. Ja. Inmiddels kunnen we dat. Dus je zou zeggen, het wordt minder nodig en we kunnen misschien wat functionelere typografie of een functionelere vormgeving gaan doen. We kunnen het wat meer abstraheren omdat we allemaal al gewend zijn aan knopjes op het internet. Precies. Ja, ja oké. Okay. Maar Apple had in ieder geval de trend om veel verder erin te gaan en echt inderdaad agenda applicaties eruit te laten zien als hele super deluxe met leer gebonden agenda's. Ja. Belachelijk. En terecht, daar is veel weerstand tegen. Ja, precies. Ja. Nou, nog eventjes. Eens kijken of dit ook allemaal in één keer goed gaat. De camera wordt weer even op het raam gemonteerd. Kant B. En de ster wordt rechtgezet.
Zo, de ster staat weer recht. Heel mooi. Nu nog telefoon. Even geluid. Ja. Zo. Zo. Maar dat is interessant, dat skeuomorphisme. Daar was dus één keer. Er waren eigenlijk twee mensen binnen Apple die dat een goed idee vonden. De ene, dat was Steve Jobs himself. Oh. Die vond dat een goed idee. En de ander, dat was een man die was verantwoordelijk voor de vormgeving van de software. En ze hebben die man nu ontslagen. En. Want hij was een vriend van Steve, begreep ik ook, hè? Ja. Van Steve Jobs. Ja. En die is ontslagen en nu is Jony Ives, dat is de designer van de beroemde designer van de hardware, ja. Is nu ook verantwoordelijk voor het design van de software. Dus ik denk dat de software van Apple extreem gaat veranderen. Oh, echt volgende, waar? Ja, volgende release wordt echt extreem. We krijgen echt een 180. Nou ja, 180 misschien niet, maar want ze doen altijd kleine verbeteringen. Hè? Mm-hmm. En dat verkopen ze dan als enorm. Net zoals Adobe, die doet het ook. Adobe doet er één feature in Photoshop en dan zeggen ze, voor €1000 maar krijg je deze fantastische feature die je nooit gaat gebruiken, krijg je. Ja, voor 1000, gratis, 1000, gratis. Nou, dat doet Apple ook, alleen Apple vraagt dan €30 in plaats van 1000. Ja. Ik heb trouwens de keynote van Apple nog gezien, gewoon niet vanuit het onderwerp misschien, maar... Heb je hem gezien? Nee. Kijk hem vooral eventjes. Ik kijk vooral naar hoe Tim Cook, de directeur nu van Apple, hoe hij praat als Steve Jobs. Hij heeft zichzelf aangeprobeerd te leren om zoals Steve Jobs te praten. Magical. Dus de superlatieven inderdaad worden een heleboel gebruikt. Maar hij praat ook alsof hij tegen hele kleine elfjes praat. Want het is... Het is extreem mooi geworden. Als je kijk er dan op zo'n manier naar. Kijk er naar met de blik van hoe wordt hier gemanipuleerd. Ja, want het is één grote manipulatie. Ja. Ik ben verbaasd, zelfs een beetje in shock, als ik mijn Twitter timeline tijdens zo'n Apple presentatie zie exploderen van de kritiekloze fanboys. En dit zijn stuk voor stuk goede designers. Die dan ineens veranderen in absolute fanboys en die dan dingen gillen als ongelooflijk, dit is weer een kleine iPad. En diezelfde mensen gilden een jaar geleden, wie heeft er nou weer een kleine iPad nodig? Ja. Ik snap daar helemaal niks. Ik kan daar echt niks mee. Alsof er een klein, schattig puppy de ruimte inloopt. En totaal onbevangen reacties krijgen mensen dan. Kritiekloos. Ja. En ik snap daar niks van. Ik snap niet dat je zo'n fan kan zijn van een product. Dat vind ik echt bizar. Ja, nee, het is... En dat vond ik dus het interessante van hoe Tim Cook dan ook probeerde Steve Jobs na te doen. Ja. Want dat was het ook echt. Ja. En hij faalde daar wel een beetje in. Ja, het is hem niet. Dus ja. Nee, het is hem inderdaad niet, maar... Jony Ive, die probeert dat ook. En die komt er redelijk mee weg. Maar het is een maniertje die blijkbaar heel effectief en heel bazaal bij ons werkt als mensen. Het spreekt ons aan. Ja. En wij laten ons verleiden door de superlatieven zonder echt kritisch te kijken naar de features die daadwerkelijk worden geïntroduceerd. Ja. Maar dat doen al die bedrijven. Kijk naar Adobe die een nieuwe webdesign tool presenteert. Die zegt van, dit is fantastisch! Ja. Terwijl ze iets laten zien wat helemaal niet zo bijzonder is. Maar als je dat hoort, dan is het, wow, fantastisch. Iemand is het is hele concept van het evangelisme, hè? Wat Apple Microsoft ook heeft gedaan. Dat is geen evangelisme. Dit is, kijk, evangelisme is dat je mensen goede dingen wil laten doen. Ja. En sales is dat je mensen jouw product wil laten kopen. Ja. Dat is heel wat anders. Dat is echt iets anders. Ja, dat is dat je maar echt het is, maar het is wel... Evangelisme is denk ik dat je ook echt gelooft in je product. En als je doorvraagt aan een Adobe figuur... Ja, geloven ze er niet in? Nou ja, dat kan toch niet? Je ziet toch dat het niet fantastisch is?
bedoel, ik snap dat soort mensen nooit hoor. Die nee. Microsoft evangelisten die dan gewoon snoeihard zeggen. IE 9 is de allerbeste browser die er ooit is gemaakt. Dat is gewoon... Dat is onwaar. Ja, dat is niet zo. Ja. Ik vind dat soort mensen... ik snap ze niet. Ja, ik vind het ook enge mensen. De ongenuanceerdheid waarmee dat gaat is inderdaad... Keihard liegen gewoon. Ik vind dat eng dat je dat kan. Hey, denk je niet dat ze er zelf in geloven? Denk je echt dat zij gewoon... Dat ze niet zelf ook een beetje gebrainwashed zijn? Nee, dat is gewoon harde sales. Want dit zeg ik, want dat is goed voor het bedrijf. Ja. Ik heb daar heel veel moeite mee. Ja, er zijn natuurlijk... Ik vind dat evil. Ik vind dat gewoon slecht. Maar er zijn natuurlijk ook crossovers vanuit de religie. Religie heeft dat ook een soort van... Daar lijkt het ook op natuurlijk. En daar zijn de mensen wel degelijk zelf ook overtuigd van het gelijk. Dus mensen die vertellen van... goed, ik wil u graag... Zou het echt gewoon dommigheid zijn? Over mijn redder. Zou dat het zijn? Ik weet niet of het dommigheid is. Ik denk wel dat er gewoon manieren zijn om ook hele slimme mensen te weten overtuigen van iets wat evident is dat het niet zo is. Goed. Dat is bijvoorbeeld wat marketeers doen inderdaad. Door te zeggen van een kleine iPad is ongelooflijk. Ja. En het grappige is, heel veel mensen die wij kennen vanuit bijvoorbeeld open source gemeenschappen en... Dus mensen die willen bijdragen aan een betere wereld, durf ik dat te zeggen? Ja hoor. Die zijn daar heel erg wars van. En je merkt dat zij dan dus ook vaak een beetje zeggen van... Ja, wij gaan eigenlijk de strijd aan. We gaan eigenlijk een ongelijke strijd aan. Weet je wel? Want wij willen eigenlijk niet op deze manier communiceren. Maar we erkennen wel degelijk de kracht van op deze manier omgaan met onze klanten. Dat je kan best wel op die manier communiceren. Als je maar de waarheid zegt. Ja. Dus, ja, dat is zeker, ja. Dus ik denk... De laatste tijd heb ik wat lopen filosoferen over een goede webdesign tool. Hoe die in elkaar zou moeten zitten. Oh ja. En dan heb ik... gekeken naar de hoe het web in elkaar zit. Uh-huh. Dus als je kijkt naar front-end development, hoe zit dat technisch nou? Hoe werkt dat eigenlijk? Dat je een website te zien krijgt. Dus hoe werkt dat in een browser? Ja. En er zitten een aantal lagen zitten daar. Je hebt de contentlaag. Uh-huh. Dat is gewoon, die is er altijd. Dat is de tekst bijvoorbeeld. Hè? Als je simpel naar een artikel kijkt. Die tekst staat er. Die krijgt iedereen te zien, ongeacht het apparaat wat je hebt. Als je een hele oude browser hebt, dan zie je de tekst. Uh-huh. En als je een wat modernere browser hebt, dan kan je meer zien. Bijvoorbeeld, dan kan je de typografie vormgeven. Ja. De typografie wordt ook wel in klassiek grafisch ontwerp... wordt dat ook wel gezien als de basis van de vormgeving. Dus de letterkeuze, de fontgrootte die je daarvoor kiest... Die bepalen eigenlijk voor een groot deel de layout. Dus als je de eerste laag is dus eigenlijk de content. Als je die hebt, dan ga je die content vormgeven. Dus dan ga je de typografie laag toevoegen. Ja. Uit die typografie laag volgt bijna vanzelf de layout laag. Die baseer je namelijk op de fontgrootte. Dus de kolombreedte van je website... Die is gebaseerd op de ideale regellengte. Ja. En je wil niet dat een regellengte 200 letters is, want dan is niet zit meer je daar lezen. En dan weet je niet meer welke volgende regel je moet zijn. Ja. Daar zijn gewoon regels voor, dus die zijn toe te passen in code. En daarna heb je eigenlijk pas de paintlaag, dus dat is de verflaag waarbij je dingen mooi gaat maken. Ja, en ik denk dat er een tool te maken is die volgens dat principe werkt. En als je kijkt naar Photoshop of de andere design tools die we momenteel gebruiken voor webdesign, die werken precies andersom. Ik wilde net zeggen, want dit is toch een hele logische manier van werken? Ja, maar die zijn eigenlijk meer gericht om, ga zo snel mogelijk verven. Uh-huh. En als je ook kijkt naar de websites die we bouwen, vaak nog altijd volgen die een standaard patroon van een header en een footer en links navigatie en rechts nog wat blokjes. De klassieker, zeg maar. En daarin proppen we de content. Ja. Dat is wat we nog altijd doen. En ik denk dat als je dus begint met de content vorm te geven en daaruit vanzelf eigenlijk de omringende componenten
laat ontstaan. Dat je dan een veel logischer en sowieso veel flexibelere site krijgt. Ontwerp krijgt. Want dan heb je vormgeving en heb je content. Maar waar vindt interactie dan, waar heeft die dan een plek? Zit dat er dan ook nog in verweven? Want je merkt dat dat hoefijzer waar je het over hebt, dat zijn menus en functionaliteiten, zoekboxes en dat soort grappen. Ja, dat is, ik denk dat je, kijk, interactie, dat zit natuurlijk al gauw in wat abstracter interactieontwerp of een functioneel ontwerp. Ja, zo'n webdesign tool zou zeker ook nog interactielagen moeten aanbieden. Dat je een component kunt vormgeven, dat je kunt zeggen van hier. En dat eigenlijk de tool je al helpt of dwingt van hey, je bent de focuslaag vergeten. Of je bent de mouse-overlaag vergeten. Of je bent vergeten om hoe ziet het eruit als iemand met een dikke vinger hierop klikt. Ja. Dat soort hulp zou zo'n tool kunnen bieden. Ja. Het lijkt een beetje, ik had het er met Bas Poppink over, een collega bij ons. En die zei, het lijkt eigenlijk een beetje op een klassieke DTP. Het is meer een DTP-tool dan een de design tools hoe we dat nu behandelen. Maar DTP, dat is echt eigenlijk voor print en dat soort voor print, dingen, toch? Maar je zou dus eigenlijk een desktop publishing app willen hebben voor het web. En ik had hier een stukje over geschreven en er kwam ineens allemaal interesse vanuit Adobe. Dat vond ik wel grappig. Oh, dat is leuk. Ja, die hebben de site, mijn site veel lopen bezoeken. Ja, want het is ook gepresenteerd, hè? Onze andere collega, Henk Heijma. Dat is een art director uit mijn hoofd. Ja, onze principal art director. Principal art director, dus dat is nog veel beter. En die heeft jouw artikel ook als aanknooppunt gebruikt voor een presentatie die hij bij de Dutch Design Week Digital. Ik vond het grappig. Ik heb zijn video gezien waarin hij inderdaad zegt van ja, dit heeft een collega van mij verzonnen. Dit had ik natuurlijk moeten verzinnen. Hij klonk niet jaloers. Nee. Maar hij zei wel van ja, dit is eigenlijk ook een hele goede manier om digitale content te benaderen. Ja. En daar merk je dus inderdaad ook dat content maar, first. Ja. Eerst was ik eigenlijk een beetje zo van ja, content first is eigenlijk meer een hygiënefactor. Maar ik merk dat juist in de designwereld dat het echt ook wel een andere manier van nadenken is over hoe je je design tot stand brengt. Ja. En dat probeerde hij ook. Het dwingt je echt, je benadert je design heel anders. Het is echt interessant. En ik vind het ook. Wat ik mooi vind hieraan is dat we nu, ook van die presentatie van Henk, is dat je, er is een enorme samenwerking tussen de klassieke designregels die er eigenlijk al jaren zijn, of al decennia zijn die en de techneuten, nerds zoals ik, die proberen om die klassieke regels te vertalen naar code. Ja, ja. Die dat proberen te vertalen naar een ander medium, wat toen nog lang niet bestond, naar het web. Dat we kijken van hoe gedragen die regels zich in een fluid omgeving. Hè? Want het web is gewoon, je weet niet hoe groot een website is. Je weet niet hoe mensen er naar kijken. Dus hoe gedragen die dingen zich? Dat is, en die samenwerking tussen klassiek design en andere disciplines, dat vind ik heel mooi. Daar wil ik ook, sowieso wil ik me daar meer aandacht aan besteden. Ik wil bestuurslid gaan worden van Frontier. 22 november is die verkiezing. Oh, goed. Dus iedereen stemmen. Kom daar naartoe en kies op mij. Ja, kies Vasilis. Nou ja, de stemprocedure is zo dat iedereen die zich kandidaat stelt, dat die bijna wel zeker gekozen wordt. Of je moet echt een heel slecht verhaal hebben. Oké. Okay. Maar goed, het is natuurlijk altijd leuk om overweldigend gekozen te worden. Ja. Maar goed, wat ik wil bereiken, ik wil twee dingen doen. Ik wil onderwijs wil ik verbeteren, maar dat staat hier even los van. Dat gaat wel, dat komt wel goed. En ik wil graag inderdaad de samenwerking tussen de verschillende disciplines wil ik gaan. Dus de wisselwerking, dat mensen elkaar weten te vinden, dat je ideeën van elkaar opdoet. Nu zijn heel veel, vooral design,
Dat is heel erg versplinterd in verschillende vakgebieden. Je hebt visual designers, interaction designers, UX-specialisten. Daarin heb je weer allemaal gradaties van soorten specialisten. Je hebt front-end developers. Binnen front-end development begin je zelfs ook alweer. Verschillende specialisten beginnen zich, specialisaties beginnen zich af te tekenen. Is dat wel goed eigenlijk? Aan de ene kant wel, hè. We worden gewoon beter in ons vak. Ja. Maar krijg je dan niet dat je als specialist het ook gelijk het grote plaatje wat meer uit het oog is? Nou ja, en dat is wat ik een beetje vind, dat wat er gebeurt, dat inderdaad de specialisten die kijken nogal naar zichzelf. Zijn, als je naar Frontiers kijkt bijvoorbeeld, dat is voor front-end developers en dat is heel erg op front-end developers gericht. Ja. Alleen maar. Terwijl ik denk dat wij heel veel kennis hebben die super interessant is voor de vakgebieden die er om ons heen liggen. Zoals design, interaction content. Designers, ja, content, ja. Developers. Ja. Super interessant. Maar andersom ook. Er is heel veel informatie die we bij designers moeten ophalen waar wij heel veel aan hebben. Bijvoorbeeld het idee over die grids en over het responsive maken van grids. De oude typografische ideeën, dat is gewoon heel erg goed om die bij klassiek design vandaan te halen. Ja. En dat kan zo, ook. Dat geldt eigenlijk ook voor content. Want daar zie je ook dat steeds meer bedrijven die zeggen van, ja, wij vullen onze website maar een beetje, maar we weten eigenlijk niet hoe we dat het beste kunnen aanpakken. En dan gaan mensen hele nieuwe ideeën verzinnen om dat te doen, terwijl het al een hele tijd bestaat. Ja. Het schrijven van boeken, kranten, magazines, etc. Ja, ja, ja. Dat bestaat al jaren. Ja, ja, en is extreem succesvol, hè? Ja. Dat is een van de weinige dingen die, hoe noem je dat? Een van de weinige verdienmodellen op de wereld die ook nog van zichzelf geld verdienen, dat zijn boeken. Dat zijn mensen die alleen maar met het schrijfsel geld verdienen. Ja. En dat is, ja, dus daar moet echt van geleerd worden. Ja. Dat kan nu ook van geleerd worden. Maar wederzijds ook. Ja. De boekenbranche kan heel goed leren van de webbranche. Absoluut, ja, zeker. Of van de online branche. Of van, weet je, maar inderdaad, klassieke boekvormgeving. Heel veel dingen daarvan zijn echt wel toe te passen in mooie designs. Ja. Dus die wisselwerking, dat is iets waar ik, nou ja, sowieso al heel erg lang ben ik daarmee bezig. Maar nu wil ik daar vanuit een wat invloedrijkere positie wat aan gaan doen. En vooral een positie waar ik heel veel kan delegeren. Waar ik lekker zelf helemaal niks hoef te doen. Dat is natuurlijk ook heel belangrijk. Dat is weer de Griekse invloed die daar een rol speelt. Ik was ooit een runner voor een serie, een tv-serie. Ja. En toen, als runner en in de film, dan werk je echt keihard. Hè. Dat zijn dagen van 18 uur, 6 dagen in de week. Dus keihard werken. Maar daar is een soort van trots in die filmwereld. Van, dat doen we. We werken keihard. Dat is sowieso ook in Nederland is dat wel zo. Hè. Uh-huh. En in Amerika heb je echt wel die arbeidsethos van het is goed om keihard te werken. Precies, ja. En ik was toen tijdens die opnames had ik één weekje vrij. En toen was ik even naar Griekenland gegaan om mijn familie te bezoeken. En toen kwam ik daar bij een oom van mij. En ik vertelde hem vol trots inderdaad hoe hard ik aan het werken was. En hij zei, wat heb ik je al die jaren geleerd? Je bent een schande voor de familie. Ik heb je altijd geleerd om niks te doen. En wat doe jij? Cultuurverschil. En hij heeft toen eigenlijk, ja, dat was inderdaad wel een goeie. Ik ben inderdaad weer, dat is alweer 10 jaar geleden hoor, dat ik daar runner was. Misschien wel langer al, ja. Maar daar, dat is wel een hele goeie. Ik vond overigens je opmerking over om het onderwijs te verbeteren, dat werd ook genoemd bij God jongens, ik kom er niet uit. De Dutch Design Week Goes Digital. Oh ja. Er was een presentatie van Media Monks. Of mensen van Media Monks, twee vooraanstaande leden daarvan. En die zeiden van, oké, we hebben Dutch Design, dat staat vooraan. Dat is Nederland, staat daarom bekend. Ja. Dat is een look of dat is een gevoel wat onze soort design voortbrengt. En nou, dat is allemaal prima. Maar hoe zit het eigenlijk digitaal? En ze zeiden ze van, weet je, Nederland staat digitaal qua design gewoon niet op de kaart. Nee. Je hebt de Zweden, je hebt de Brazilianen en je hebt zelfs de Russen. En die zijn
dat zijn, die hebben een karakteristiek en zelfs herkenbaar design die je eigenlijk over de complete breedte kan, ook, die ook gewaardeerd wordt. Ja. En wat ze zeiden is van, wat wij tegenkomen is dat onderwijs erin eigenlijk blokkeert. Het onderwijs is op dit moment, in Nederland is heel slecht op digitaal en specifiek gebied. Op digitaal designvlak. Echt, want het is ongelooflijk. En een van de mooiste voorbeelden die zij gaven is van, wij zijn een leuk bedrijf en bij ons komen een heleboel stagiairs die komen, die komen solliciteren. Ja. En overgrote deel van de stagiairs die langskomen, die hebben geen computer, maar die hebben een map bij zich. En een map met poster designs en een map met afdrukjes van websites. Maar that's it. Ze laten op geen enkele manier zien dat ze digitaal in handen hebben. Ja, en dat komt door het onderwijs. Het onderwijs, wat die ze ook leert. Je hebt in Nederland heb je de, ik weet niet of dat buiten Nederland ook zo is, maar in Nederland heb je in ieder geval de school die mensen zegt, met een computer kan alles. Dus ga vooral niet vanuit de restricties denken. En dit bestaat niet. Dit bestaat in geen enkele designvak bestaat het dat je geen rekening houdt met de mogelijkheden en de restricties van het materiaal waarmee je werkt. Ja. Behalve in digitaal wordt dat actief onderwezen. Daar wordt gezegd, als je gaat nadenken over wat er niet kan, dan word je beperkt in je creativiteit. Ja. Ik snap daar niks van. Want wat er gebeurt is dat mensen gaan helemaal los en fantastische dingen verzinnen. En klanten zien iets fantastisch en dan blijkt het helemaal niet te kunnen. Of is het te moeilijk? Of voldoet het niet aan de tuurlijk kan mensen. Je kan extreem ver gaan. Maar dat zie je bijvoorbeeld, dan wordt heel vaak fantastische architectuur wordt dan genoemd. Maar als je dan kijkt naar de budgetten voor dat soort gebouwen. Ja. Dat soort gebouwen maken we helemaal niet. We maken rijtjeshuizen over het algemeen. Ja. Weet je wel? En als je in elk geval veel goedkopere dingen maken. Nee. Het is. En het probleem is, bij ons gaat er voornamelijk mensen handenwerk in. Hè? Wij hebben bijna geen materiaalkosten. Onze websites bestaan bijna alleen maar uit mankrachturen. Ja. En die zijn heel duur in Nederland. Ja. Dus raad eens wat. Ja, het is. Ik vind het. Nou ja, goed. Ik ben echt. Nou ja, dat kan ik jaren over doorlullen. Maar ik vind het designniveau. Ik heb het er wel eens met mensen van de Hogeschool van Amsterdam over. Daar zijn ze trouwens actief bezig om het te veranderen. Ja. Dus er komen hier studenten komen bij ons. Ze hebben 4 jaar gestudeerd. En we kunnen tegen ze zeggen, vergeet maar alles wat je geleerd hebt. We gaan je eventjes in 3 maanden opnieuw opleiden. Ja, dat inderdaad, is toch belachelijk. Ja, dat is inderdaad heel erg jammer. Dat is echt. Maar ik vind het ook oplichterij. Die kinderen leren niks. Die leren de verkeerde dingen. Ja, komen niks onvoorbereid geleerd. Komen ze de wereld in. Ja. Helemaal geen niet de skills die ze nodig hebben. Vormgevers die nog nooit van grids hebben gehoord. Of nog nooit van die niks van typografie weten. Ja. Of die juist alleen maar over typografie weten die je niet kunt toepassen op het web. Ja, precies. Weet je, het slaat nergens op. Ja. Ja, het is, dit is inderdaad zeker nog iets waar we op terug zullen komen. Want, oh, zeker, ja. Want ik denk dat er zijn voornamelijk heel veel mogelijkheden daar om nog verbeteringen te doen. Heel en wat die gasten van MediaMonks ook zeiden van, oké, stel dat we daar nu mee beginnen. Weet je wanneer dat resultaat heeft? Over 4 jaar. Ik ga en weet je wanneer dat echt effect heeft op de industrie? Over 8 jaar. Ja. Dat is te laat. Die mensen moet ik ontmoeten. Ja, het is zeker het bekijken waard. All right. Hey, was het leuk? Doei. Doei.